De meens die op dag wat er ook in. Mischallen en de brood van o. Als voor de kretpaard wel bepaald wat ik nou ben. Is dit de dijk van morgen? Ren ik al uit de toon. Want wat nou trend zet, dat is mooi voorbij. Hey, hey, do. De squallen van you, de mond is low. Hey, hey, do. Was dan morgen los bepaald, oh no. Chatty maak het mijn opstel clear. En vanuit huis joch ik de klasse 3D. Giet dit de vier of is dit hoe het jet? En vind de master en die juf dit ek oké? Is dit de dijk van morgen?